Lieve mensen, van harte welkom in Den Haag en dank dat u hier bent gekomen om uw stem te laten horen. Dat is niet alleen belangrijk, maar ook heel dapper. Want u weet ook dat alles wat u doet gevolgen heeft voor uw vrienden en familie heel ver weg hier vandaan. En dat is juist zo verschrikkelijk. Datgene wat de Chinese overheid doet, gevolgen heeft voor mensen hier in Nederland. Dat zou niet moeten kunnen. In Nederland buitelen we als overheden, maar ook met bedrijven over elkaar heen, om maar contact te leggen met China. Om de economische banden te versterken. Om geld te verdienen. En dat mag. Maar er is ook een andere kant in China. Een kant van schending van mensenrechten. Een kant waar er geen vrijheid is om je religie te belijden, zoals je dat zou willen. Een kant in China waar je niet in vrijheid kunt leven. En die kant, die laten we in Nederland, in Europa, te vaak onderbelicht. En daarom is het goed dat u vandaag hier bent om dat te doen. Ik heb een hele stapel handtekeningen met namen van dappere mensen hier in Nederland gekregen die aangeven welke familieleden zij missen. Met welke familieleden zij graag contact zouden hebben, maar dat niet kunnen of ook niet durven in het belang van die mensen daar. Ik vind dat verschrikkelijk. En daarnaast heel goed dat u dit toch aan mij heeft gegeven vandaag. Ik zal samen met mijn collega Bram van Ooyink van GroenLinks zal ik manieren zoeken waarop we dit het beste neer kunnen leggen, zodat het het meeste resultaat heeft. Hebben we dit gelijk morgen opgelost? Nee. Maar gaan wij er morgen, ja vandaag mee aan de slag? Dat wel. En via de contactgroep die zojuist met mij gesproken heeft binnen, zal ik ook u laten weten wat de vervolgstappen zijn. Ik ben Martijn van Helvert, ik ben lid van de Tweede Kamer voor het CDA. En u kunt mij altijd, het zij rechtstreeks via Facebook, het zij via de mail of via de contactgroep die net binnen is geweest, altijd benaderen voor nieuwe voorbeelden en om uw zorgen te delen. Elke dinsdagavond om 21 uur heb ik altijd een live sessie op mijn Facebook account. U kunt er altijd uw zorgen en vragen delen en dan kan ik daar direct op reageren. En ik zou het heel fijn vinden als u dat zou doen, omdat dan zo ook alle mensen die meekijken zien dat dit een probleem is dat speelt. En dat niet iets is wat heel ver weg in China gebeurt, maar wat hier in Nederland gevolgen heeft. Dus ik zou u ook van harte willen uitnodigen om aan die sessies deel te nemen op dinsdagavond. Veel dank voor uw komst en ik wens u ook heel veel sterkte. Dank u wel. Ja, wij willen ook bedanken dat u ons hebt tijd besteed en de actie te nemen. Assalamu alaikum arkadaşlar. Hazır bu kişiniki deganlarsini mümkün ba'zilaringlar tushundinglar, ba'zilaringlar tushunmadinglar. Qisqacha men tushuntirib qo'yay. Bu kishi o'zi CDA partiyasiniki bir parlamentdagi a'zosi. Biz abiyam kirib materiallarni topshirdik. Aldı bilan bu kishi dediki, sizlarniki mushunchalik g'ayritinglarga ko'pdan ko'p biz rahmat aytamiz. Ya'ni Xitoy hukumatı shunchalik sizlarga besim qilayotgan bo'lsa-mu, oilanglar bilan tahdid qilayotgan bo'lsa-mu, oilanglar ma'lum xatarga yetilgan ahvol yuz berish mumkinchilik bo'lsa-mu, qo'rqmasdan mushu jadvallarni to'shqizib, necha yuz kishi to'shqizib bizga mushu uchurlarni kim yo'qolib ketdi, kim tutilib ketdi yetkazibsizlar. Mushu g'ayritinglarga ko'pdan ko'p rahmat. Shunga bizmo o'zimizningki qo'lidan kelishicha kuch
kuchimizning yetishicha g'ayratimizni ko'rsatamiz dedi. Bunga ba'zi parlamentdagi partiyalarniki a'zolar bilan bo'libmi hamda Xrom Linksniki yana boshqa partiyaning odamlari bilan o'rtaq qilamiz dedi. Hamda bu qisqa vaqt ichida degan aytish bilan uniki javobi bo'lmaydi, ammo biz bu ishimizni to'xtatmaymiz. Chuqur buniki natijasi chiqishi biz qo'limizdan kelishicha harakat qilamiz dedi. Agar men bilan ayrim aloqa qilmoqchi bo'lsanglarmi, har seshanba kuni soat 9da mening Facebook'imda men live jonliq nimam bor, so'zlashish programmalarim bo'ladi. Shu vaqtlarda mendan shaxsan o'zimdan udul so'raydigan savollar bor bo'lsa-mi, shu vaqtda so'rasanglar bo'ldi deb endi qisqacha shuncha gapim. Rahmat. Anlıqdanlarda qarindoshlar, Sadiqjon Amin tarjima qiladi. Hozir biz ko'rishgan bu odam Siriya partiyasiniki Xrom Linksni yana ko'rishmoqchimiz bilan oldimizda kunlarda. Jadvalni yana topshirilganlar bo'lsa, davomli topshiraveringlar, qanchalik bo'lsa shuncha yaxshi. Butun kun yoqda biz yig'ilgan 230 ga yaqin jadvalni bugun berdik bularga. Bularning hammasini ko'rib chiqib, raportlarni ko'rib chiqqandan keyin o'zining qarorini berib, ondan keyin ko'rishmoqchimiz bilan. Shu jadvalni berganlar bo'lsa, davomli bersanglar bo'ldi. Aldığımız günlerde yani başka partiyalar bilan ko'rishimiz qanchalik jadval bo'lsa shuncha yaxshi. Allohga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Mijn naam is Tony, ik ben van Amsterdam-Noord. Ik ken de Oeigoerse mensen al een tijdje. Tenminste, ik weet van de situatie in Oost-Turkestan, al een aantal jaren. Ik heb afgelopen week ik wil zeggen, China en vooral de communistische partij is een pad opgegaan waarvan terugkeer ten alle tijden mogelijk is. Als er genoeg wilskracht is. Als de mensen in de regering het willen, dan kan het. Als de politieke wil er is, kan er een stap terug worden gedaan. Ik ben hier voor steun, omdat het opzetten en onderhouden van kampen om mensen in China vast te houden een menselijke doodzonde is en beëindigd moet worden. Het is een menselijke doodzonde en het moet beëindigd worden. Een re-education camp. Ha! Ridiculous! A re-education camp. Who are you fooling? Don't be foolish. You can't fool us. Nazi style, go crazy Communist Party, road of self-destruction for your own government, your own Communist Party. Oeigoeren worden gemarteld en doodgemaakt, families worden kapot gemaakt en mensen psychologisch beschadigd. Trieste realiteit hier in Nederland. Historisch gezien lijkt de keuze van het National People Congress om de leider van de partij zonder limiet te laten regeren in maart 2018 een stap naar het begin van het einde van de communistische partij. Zodra een regering een stap zoals deze maakt, is dat standaard de laatste fase. Voorbeeld waar dit wel gewerkt heeft. Veel mensen zullen bij het einde al vermoord zijn, als dieren in een slachthuis. Maar het einde zal waarschijnlijk snel is laten komen. Xi Jinping, Wang Qishan, Shohrab Zakir. Maak je eigen partij en het land niet kapot. Respecteer de Oeigoeren en andere mensen. Sluit je natiekampen, stop de mishandelingen en voorkom dat deze haat die je zaait terugkomt als een boemerang. Voorkom dat deze haat die je zaait terugkomt als een boemerang. Communistische partij, je weet heel goed dat deze gewelddadige onderdrukking gegarandeerd wordt afgewezen door je eigen burgers. Vroeg of iets later. Roep met mij. Respect our family members. Respect human dignity. Respect human dignity. Stop the torture. Stop
Stop the torture! Stop de martelingen! Stop the martelingen! Xi Jinping! Xi Jinping! Close the camps! Close the camp! Sluit de kampen! Sluit de kampen! What we want! What we want! Freedom! What we want! Freedom! Thank you! Free Uzbekistan! Free